Ja. Motoren, nee, ik ga tweetaktmotoren. En daarom heb ik... Jezus. Dit is een zuurpruim en zo roze die machine. Even kijken hoe snel mijn motor uit wil. Zo. Nou, dit is nu nog redelijk normaal, maar geloof me jongens. Ik heb net staan vloeken, echt waar, de hele buurt weet nu gewoon wat voor vloekwoorden ik allemaal weet. En dat is niet best, want er zijn er nogal veel. Maar, oké, dus wat ik al zei, we gaan dus een smart car kopen. Die komt, nou kopen, die heb ik al gekocht. Ik heb 's werelds duurste carburateur gekocht, gok ik, die op deze motor kan zetten. Ik denk wel echt dat er geen duurdere carburateur te halen, ja misschien van goud of zo, maar... Kostte me iets meer dan 800 euro en dan ja, verzendkosten er nog bij en importkosten komt uit Amerika. Het wordt oprecht geen leeg gastje, maar het wordt wel leuk om te rijden. Want dan hoeven we nooit meer dit soort kut momenten hebben, want hij staat automatisch af eigenlijk. Op luchtdruk en op allemaal andere dingen. Hey, wat nog meer? Ja, binnenkort komt een Tomos video. Die komt eraan, want ik heb namelijk een dikke Tomos gekocht. Alleen ja, ik wilde wat dingen veranderen en de gaskabel was kapot, dus ik denk ik stuur eens even een berichtje naar Tomos Shop. Nou, hartstikke leuk, ze wilden meewerken met de samenwerking. Dus er komt weer ook een video waarbij we een mooi nieuw sabeltje, nieuwe gaskabel, nieuwe uitlaat, ja, mooie nieuwe uitlaat, die komt allemaal op. Tomos zal daarvoor hartstikke bedankt alvast. Ja, dat wordt hartstikke leuk natuurlijk. Het leek op een elektrische motor, maar ik zag het niet goed. Ik moet trouwens hier eigenlijk naar rechts toe. Ja, dat mag wel toch? Oh, auto stop, auto blijft. Ja, dit mag wel. Oké, eens even kijken hoor. Ik moet hier naar rechts toe. Dus ik kan helemaal niet de politie achter mijn kont aan krijgen. We zijn in de Oeterien. Maar heb ik nog iets leuks te vertellen jongens? Heb ik nog iets leuks te vertellen? Nou, eens even denken. Ja, er komen gewoon heel veel leuke dingen aan. Heel veel onderdelen, heel veel gave dingen. Ik ga ook heel veel gave dingen doen met de motor. Waaronder wheelies leren, dat hebben jullie nu wel gezien al denk ik. Dat was namelijk de vorige video waar ik ging oefenen. tegengekomen eigenlijk in de afgelopen tijd dat ik aan het rijden ben. Ik zie daarvoor een motor rijden, maar ik weet niet of het 125 cc is. Koppie. Maar deze rijdt ook wel echt tering traag, deze auto. Alsjeblieft, loop, rij een beetje door. Ja hoor, je kan het. Ja. Yes, we gaan naar rechts toe, mooi, dan zijn we daar vanaf.
motor. Gaan we achteraan of gaan we niet achteraan? Een extra rondje racen? Ja. Nee. Ik ga nu al naar deze auto. En voor ik hem inhaal zijn we weer een ziljoen jaar verder. Want die gast is natuurlijk verdwenen op zijn motor. En dan moet ik nog maar geluk hebben op 150 cc's. Want eigenlijk wil ik alleen naartoe rijden op 150 cc's. Wat ik nog niet heb gezien. Ik heb er veel hoor jongens, heerlijk.